Het begon op een dag dat ik met de trein naar de spermbank ging. Op diezelfde dag vond mijn vriendin haar vader. Ik hoop het. Succes. Succes. Ja? Ik kom een donorpaspoort van mijn vader ophalen. Hoe oud ben je? Maakt dat wat uit? Heb je een legitimatie bij je? Veertien jaar oud. Dat gaat niet. Je moet toestemming hebben van je ouders. Maar ik heb geen ouders. Ik woon alleen met mijn moeder. Nou, dan van je moeder. Een handtekening. Mag ik dan het donorpaspoort van mijn vader ophalen? Misschien. Misschien. Ja, misschien. Zeker dat mijn idee beter was geweest. Doe het dan voor Luca. Hallo. We komen sperma doneren. Wie? Wij. Ja, wij. Donorpaspoort invullen. Wat doen we daarna? Nee, maar ik doe die van haar voor. Wat doe je? Straks ziet ze Luca. Zuster! Zuster! Het hoeft al niet. We doen wel daarna. Zo, zijn jullie klaar? Ja. Het is geen sperma. Jawel. Moeten wij niet eens vandoor? Hey! Heb je hem? Laat hem zien, laat hem zien! Nee, straks!